Dus dit is Frank. En Frank is uit in Rusterveen. En wat doet er daar? Niks. Wij moeten maar fietsen. Wij zo wet huis deden. Nou? Maar het is warm hier in Rusterveen. Hoe lang mag ik nog praten? Oh, dat zit erop. Ja, nou, ik wacht ze wel even. En bloot Frankje nou langer in Rusterveen? En waar is Frits? Is dat die broer? Oh, is dat die broer? Frits is mij. Frits is mijn Sina. Mijn papa. En nou is die een heel lang voort. En die komt ik nog net bij waarom. Die praat aan Chinees dat er bij waarom komt. En het Fries meer, dat werd niks. Nee, ik denk het net wel. Het wordt ergens moeilijk, maar je. Hij is zo stuurt.